Nou, HSB zit helemaal vol, man. Ja man, bij HVB kun je er gewoon in. Instaan, ja. Nou, deze niet denk ik. Ja, kan wel, want dan kom je niet meer uit. Oh yeah. Mooi buizenstelsel. Oh, hier heb je de liftschacht. Ja, dat is een liftschacht. Dat is precies zo bij HV. Bij HV zit gewoon geen kleur. Ja. Ja, daarom vind ik deze ook veel mooier. Oké, ik ga even een weg zoeken naar jou toe. Ik denk dat je dan wel komt. Denk het wel. Hoppa. Nice.
doorrolt. Nou, deze trap is beter. Blech.